Het is Corrie Ronge. Corrie Ronge heeft heel lang in Blerik gewoond. Welkom, mevrouw Ronge. Ja, u bent al hard aan het werk. Ja, klopt. U gaat vandaag, u blijft de hele uitzending hier. Ja, klopt. U gaat voor ons een heel mooie tekening maken. Ja, ik maak een tekening uit het centrum van Blerik. En overal in elk dorp heeft een kerkhof in het centrum van een plaats gelegen. En iedereen kwam er altijd langs en voorbij. Ik zal de foto laten zien van het kerkhof. Ja, we gaan er straks verder over praten, maar ook natuurlijk over het Oorlogse kerkhof in Margraten, wat ik net al vertelde. Ja. Dus dit gaat u namaken? Dat probeer ik wel op mijn eigen manier. Want als je het namaakt, ja, dan kun je net zo goed een foto ophangen. Ja, dus precies. ik verwerk dat op mijn eigen manier, omdat ik er ook affiniteit mee heb. Ja, want u heeft bijna uw hele leven in Blerik gewoond. Bijna mijn hele leven, maar ik heb wel mijn jeugd daardoor gebracht. Mijn grootouders liggen daar, hebben op dit kerkhof kunnen blijven liggen. Grotendeels is het opgeruimd en is daar de nieuwe Antoniuskerk gekomen. Een zusje van me ligt er nog. Dus eigenlijk heb ik er echt wel affiniteit mee. En daarom wil ik dit nu hier verwerken. Ja, U gaat dat doen met houtskool? Met houtskool werk Alleen houtskool gebruikt u? Nou, ik gebruik houtskool, maar ook werk ik met acryl en gesso. Dat is eigenlijk een primer om daar acryl op te verwerken. Oh, oké, dus dat doe je straks eroverheen? Of hoe? Ja, er tussendoor of erbij om accenten te zetten, ja. Oké. Ja. Want u heeft momenteel een expositie, hè? Ik heb momenteel in Blerik, ja, precies echt op de kern waar ik altijd omheen gelopen ben en langs gelopen ben, naar de Meloon, naar de kweekschool en een hele plezierige tijd. Jeugd heb beleefd, ja. Ja, nou, u gaat lekker verder tekenen. Dan kom ik straks bij u terug om te kijken hoe het opziet. Fijn, dank u. Ja. Nou, succes. Dank u. Ja, dat was Beertra met het Never Entered My Mind. En hier shoot het kunstwerk van Corrie Ronge al ontzettend op. Ze is namelijk bezig met het kerkhof van Blerik te schilderen, mag ik niet noemen dan. Hè? Hoe noem je dit dan? Ja, het zit tussen tekenen en schilderen in, vind ik. Ja. Want tekenen, dat doe je dan heel precies. Maar dat zie je, hè, mijn handen en met mijn gezicht. U moet geen jeuk krijgen aan uw gezicht, niet, toch? Nee, dat klopt. Dus ik werk ook met mijn handen en het zit tussen tekenen en schilderen in. En finesses, net zo hier en daar, dat gras of zo, zal ik dan met acryl eventjes aanstippen. Ja, wat kunt u een paar technieken laten zien van houtskool, hoe dat precies werkt? Nou, ik heb, als ik hier nu dit vlak op wil vullen, dan werk ik eerst, kijk, met houtskool. Ja. En dan kun je met de gum heel goed. Want dan gaat u er eigenlijk met die gum weer in tekenen? Weer in tekenen, ja. Dus dan werk je. En als ik het gum heel erg aanspits, dan kun je hele fijne lijntjes trekken. Kijk. Dat het wit er weer doorheen komt. Eigenlijk andersom tekenen. Juist andersom, ja. En zo, dat zie je, dat voel je waar dit moet. Of waar je het op een andere manier moet doen. Kijk, het lichte, als het echt helemaal door en door wit is, maak het niet eerst zwart. Maar als het genuanceerd dan maakt het eerst zwart en vervolgens weer licht. Ja, haal ik het weer terug. Ja, en met houtskool is er dan ook nog een verschil in als je er hard op drukt of zacht? Of is het gewoon als je tekent, is het gewoon zwart? Het is door de druk. Ik druk wel wat hard, dan wordt het dikker en dan valt het ook eerder uit elkaar. Maar je hebt houtskool ook in verschillende diktes. En met dit stiftje zal ik fijner kunnen werken dan met een bredere stift. Ja. Maar ik vind die brede stift bij dit onderwerp horen. En daarom werk ik nu hier met die bredere stift. Ja, de meeste kunstenaars die werken met een ezel, hè? Die staan erachter. U doet dat niet? Ja, normaal thuis met olieverf of met acryl. Want ik schilder ook portretten en zo in opdracht. Dan doe ik dat achter de ezel. Ja. Maar het houtskool dus niet. Dat doe ik liever liggend. En af en toe zet ik het dan op een afstand. Zet ik het wel op een ezel om het goed te kunnen bekijken. Ja. Met een afstandje eventjes. Ja, dan moet af en toe tussen de oogharen door. Moet goed gekeken worden. Wat gaat u dan nog... u heeft nog een 3 kwartier ongeveer. Wat gaat u nog allemaal erbij maken? Nou, ik wil in ieder geval dit gedeelte, want dit is nog erg... er is eigenlijk nog niks aan gebeurd.
gebeurt. Dat wil ik afmaken, zodat het ruwweg compleet is. En als ik het dan zover klaar heb, dan kijk ik toch even op een afstandje. En dan ga ik toch even met acryl, want dat heb ik ook meegebracht. Ja. En ga zo eventjes tussendoor proberen te werken. Oké. Ja. Nou, u gaat weer verder aan het werk. Fijn. Ja, Corrie Rongen, die is die kluivige albine helemaal klaar met de schilderie. Toch, Corrie? Het schiet goed op. Het schiet op? Ja. Ja, prachtig. Ik zal het eventjes, mag ik het rechtop zetten? Dan ligt er een stukje houtskool op. Dan kunnen we het, kan ik het laten zien aan de camera. Dit is het dus geworden, het kerkhof in Blerik. Ja, fantastisch. Komt dit ook op uw expositie te hangen? Nou, de werken hangen er al. Als er kan er misschien nog eentje bij, toch? Ik net zeggen, als er nog een plaatsje is, zal ik het erbij hangen. Toch? Want het is tot en met eind mei, hè? Tot en met begin mei, ja. In de bibliotheek in Blerik. Ja, fantastisch. Dank u wel dat u hier was. Ja, heel graag gedaan. Ik heb ook met plezier gewerkt. Er moet nog wel een laatste hand aan hier en daar nog. Nu ik het op afstand bekijk. Ja. Maar de grote lijn is in ieder geval, heb ik het in deze tijdspanne klaargekregen. Ja, eigenlijk moet er nog uw naam onder, toch? Ja. Moet u nog wel een plekje voor reserveren? Ja, daar heb ik hier een hoekje vrijgelaten. Nou, dan mag u dat nog doen en dan is die voor nu...